Why did you come to Friesland? We'd heard it was the place to be. Everybody, once you come to Holland, have you been to Friesland yet? You must go to Friesland. We like the lakes. In England, there are no lakes. Why is it so narrow? It is 2.1 meters wide, because any wider than that, it would not go into the locks in England. The locks, we have that much to spare going into the locks in England. We have these rather nice side doors. And this gives you an example of the sort of paintwork, the artwork which Sally did. This is the dining room, and the table will go down to make another bed if we have visitors. Kitchen, keuken, and then through into the bedroom. The bed is pushed back at the moment. It'll pull out to make it wider and put the cushions in behind there. Why is your narrowboat called the Puzzler? Well, when we were in business, we ran a business making jigsaw puzzles like this one for children. They were always made of wood and they were very popular. It had always been our ambition to live on the boat, we already had the boat, to actually make it our home. And so when we retired and sold the business 5 years ago, that's what we did. Do you miss England sometimes? Yes, I do. I miss my friends there, really. This is the main thing. But I enjoy being on the boat. It's nice. Stuk handiger dan maar de bielen. Ja, zeker. Ah, je klemt ook nog wel eens in je neer, hè? En wat mij om een schaffelen houdt. Ja, dat is riek, hè? Ja, ik had er zoveel op hout, hè? Dus hoe kouder de winter, hoe gunstiger het voor u is, hè? Maar is dit nou werk of hobby? Dit is hobby, hè? Ja, werken is mijn hobby, hè? Dus je moet al wat waren als hobby, hè? Nou, hier zijn we dan in een stal. Daar heb ik ook een liedse verzameling. Want ja, dan droeg het hier en dan hoek ze winters als het koud is, dan hoef ik net de boeten daar. Maar ja, ik ga er eentje verderop een aanbult stingen. Nou, dat is er ongeveer een kuper 10. Nou, hier zit nog een kuper 8. Nou, daar komt nog een flutje bij. Oh, je ook hier mooi die een fruit hebben dit zo Ja. Als je wat ouder wordt, dan hoef ik ze vol niet meer. En dan ken ik het niet meer dat een boer zei, er is niks. Dus ja, ze mij toch wat terugsprakelen. Dus hij weer vroeger gehad met sprakelen met deze stal. Dus hij had in Drachten hadden we plaatsen uitbrutten en daar hadden die weer opgebouwd.
Dus ik ga met, in principe met jaarmoeder dat opbouwt toen. Maar ja, het staat nog. Ja, je mag hier ook wel even doorheen, hè? Om de voet maar net bereiken. En wat voor projecten hebben we hier dan weer? Oh, ik van alles wat. Dus ik kan er zo'n staring, ik wil die in de kachel opstoken, want door de meer een weer eraan, ik mij aan de haal. Zo die mij graag houdt, hè? Die vraag ik over op. Ja, zulke dakpan, die staan er ook wel 15 hier. Ga ik een keer van de bouw mee halen. Ik denk, ja, misschien nou een hokje bouw. Maar ja, als de pan dan oer dan wordt het net zo'n groot hokje. En ik heb in de regel, dan moet ik grote hokken hebben, dan kan ik weer niks kwijt. En verhandel je ook wat dan? Nee, als het gewoon het hebben, die kan het graaien. Ja, dan ben ik het maar wel kwijt. Dan krijg ik weer ruimte. Maar ik vind dat zonde dat het volgwoorden wordt. En ik denk, nou ja, mij nemen. Ja, zo gaat het altijd jaren. Hier verzamel ik van alles wat. Nou, hier hangt nog een brommer staan. Een kapitein mobilet. Dat is mijn eerste crossbrommer. Ik denk, oh, ja, dat wie deze net, maar was een type. Maar ik denk, deze wil ik wel waar hebben, omdat ik dement begin te worden. Kijk altijd weer eens van dingen rijden. Dan zit ik weer in een andere tijd weer om. En weet je in deze chaos nog alles waarom te vinden? Ik wel. Als je me vraagt van, haast dat ik, dan weet ik het wel 9,9% dat ik het ha. Jawel. Ja, dat zit in het geheugen, hè. Als je nog alles begint te verplaatsen, ja, dan weet ik aan het meer waar het leidt. Dan mag ik alles weer opnieuw resetten. Dit is mijn werkplaats, wat. Hier repareer ik het spul altijd wat. Ja, dus juist het wel weer. Dan ben ik weer aan mee bezig en dan wordt het spul eruit maar weer heen gegooid. En dan, nou ja, in de regel dan onthoud ik wel welke sleutel heen gegooid gaan en dan pak ik hem daar altijd weer bij. Maar ja, soms ben ik hem ook wel even kwijt. Maar ja, ik houd dit een peersetje, dus dan kan ik wel weer een oren pakken, dus dat scheelt wel weer. En ik houd nog een dopsleutel zetten, die roem ik altijd netjes op. Dus ik denk, dan ga ik altijd wat sneller hoop, haak ik altijd nog wat. Zie je?